En 2023 nos lo mira más de político holandés de la región Caribe. Entre otros, está preparando para lo cual está EPCO, Conferencia Interparlamentaria de Parlamento de Curaçao, Sint Maarten, Aruba y Holanda, na Isla Román Curaçao, de lunes de februari en maart. También de planes in lo cual een Koningrijksconferentie. Jorien Wuiten, de fracción D66, está contando más de que nos espera de político holandés para nos Isla Román, Curaçao, Sint Maarten, como también Aruba. Nou, de Koninkrijksconferentie was natuurlijk een voorstel, een motie wat ik vorig jaar heb ingediend bij het begrotingsdebat over Koninkrijksrelaties, waarin ik zag dat het belangrijk was om leiderschap, visie, met name een meerjarenperspectief over samenwerking binnen het Koninkrijk, om dat verder aan te moedigen. Dat kan gaan over mensenrechten-issues. Zoals we elkaar ook op Aruba bijvoorbeeld spraken. Dat wat dat betreft iedereen met een Nederlands-Europees paspoort daar het gevoel heeft dat het iets betekent, dat het hetzelfde is. Het kan gaan over zaken met betrekking tot klimaat. Het kan gaan over zaken met betrekking tot het democratisch deficit. Zoals we ook hebben gezegd. Hoe kijken we daar tegenaan? Hoe gaat de staatssecretaris met de minister-presidenten zo'n Koninkrijksconferentie vormgeven, inhoud geven? Wanneer vindt het plaats? Over welke agenda? Met welke programma-onderdelen? En wie wordt er ook verder bij uitgenodigd? Want ik zou me kunnen voorstellen dat zo'n conferentie misschien er heel goed uit zou kunnen zien. Net zoals ik eerder zei, maatschappelijke organisaties hebben ook een plek. Dat die op een bepaalde manier worden geconsulteerd of bij zo'n conferentie misschien wel worden betrokken. Nou, dat is momenteel in onderhandeling, in gesprek. Wat u misschien weet, Marco, is dat natuurlijk, het vindt op de Curaçao plaats. Het is inderdaad eind februari, begin maart. Ik ben ook onderdeel van de Tweede Kamerdelegatie die inderdaad deelneemt aan IPCO. We gaan eerst voor een werkbezoek naar Bonaire. Belangrijk is dat Curaçao als de host natuurlijk een belangrijke rol heeft in de programmering en in de leiding van zo'n 2-3-daags IPCO-programma. En dat wij daar natuurlijk met elkaar, maar ook Sint Maarten en ook Aruba en hier ook vanuit Nederland natuurlijk samen kijken naar wat moet er dan op de agenda staan. Dat is belangrijk. Nou, ik verwacht dat er ook wel weer onderwerpen zoals inderdaad het democratisch deficit er een plek zal krijgen, maar ook bijvoorbeeld is er gevraagd om een vervolggesprek en uitwisseling te faciliteren over het slavernijverleden bijvoorbeeld en het debat wat hier ook gisteren over heeft plaatsgevonden over de excuses en de erkenning en het herstel van het slavernijverleden en de rol van Nederland in die koloniale geschiedenis. Ook dat onderwerp hebben we voor de eerste keer vorig jaar besproken tijdens het IPCO hier in Nederland. En is ook aangegeven dat dat ook goed zou zijn om vervolg te krijgen. Dus ik denk dat het IPCO voldoende onderwerpen heeft. Ik zou me kunnen voorstellen dat we ook terugkijken. Hetzij in het plenaire programma, hetzij onderling. Over hoe is dat gegaan bij het COHO? Is het vertrouwen nu inderdaad sterker? Is er een gevoel van dat er op basis van een grotere gelijkwaardigheid met elkaar kan worden samengewerkt vanuit een partnership en een ondersteunende rol vanuit Nederland om de hervormingsagenda in de respectievelijke 3 Caribisch landen vorm te geven? Ik hoop ook dat daar bij het IPCO-programma ook wat aandacht voor zal zijn. De lunes de maart in elección, para lo cual la Eerste Kamer, pues así aquí también el político holandés está dando más atención y lunes aquí, na lo cual va a estar debate en Cutinco va a tomar lugar para diferentes problemáticas que reina de nos isla. Amita Marco Espinosa voor de Tweede Kamer aquí na Den Haag, Holanda, pa 24horas.com. Nos te promete noticia.